Ik reed hier op de A32 en ik merkte dat het heel glad was, want ik gleed een beetje naar links en ik wilde bijsturen. Toen ging ik weer te veel naar rechts, toen ging ik weer te veel naar links. En zo slingerde ik de weg over en zo ben ik uiteindelijk in de berm beland. Ja, ik ben de weg afgeraakt. Ik werd verrast opeens door die gladheid en opeens begon te slingeren. En eerst bijna tegen een vangrail en toen ben ik deze kant op geschoten. En ik dacht dat ik de water zou inrijden, maar net niet zoals je ziet. En ja, zo. Dus nu zit ik te wachten dat iemand mij weer op de weg zet.